Hallo. Nou, hier dan mijn eerste informatieve video. En ik heb best wel even nagedacht over waar die over zou moeten gaan. En ik ben tot de conclusie gekomen dat hij eigenlijk maar op dit moment over één ding kan gaan. Ook omdat het vrij actueel is. Er is ook wel nogal veel commotie over ontstaan onlangs. En dat gaat over die ultrasnelle trajecten. Met EMDR, met traumabehandeling. En dan heb ik het over trajecten van 8 dagen. Ehm, die zijn er nog steeds, maar er zijn ook trajecten die zijn zelfs verkort de laatste jaren naar 4 dagen. Of helemaal online, of 4 dagen en 2 dagen online. En dan is men van mening, laat ik het voorzichtig zeggen. Dan is men van mening dat dat helpend zou zijn. Nou, ik denk dat dat in sommige gevallen inderdaad zo is. Dat dat zo kan zijn. En dan heb ik het over enkelvoudige trauma's. Het enkelvoudig trauma, hè, iemand die iets heel heftigs meemaakt en die daar echt mee geholpen kan zijn. Ook iemand die misschien wel meerdere dingen heeft meegemaakt. Die daar best wel baat bij kan hebben. Daar zal ik helemaal niks van zeggen. Dus voordat iedereen over me heen valt, het kan soms helpen en zeker als het een aanvullende behandeling is. Hè, op een reguliere behandeling, een langdurig traject. Dus ik zeg niet dat het niks doet. Aan de andere kant hebben we natuurlijk ook de mensen die zo ernstig bezadigd zijn, die zo chronisch getraumatiseerd zijn, hè, vroegkindelijk traumatisering, maar en dan heb ik het vooral natuurlijk over de mensen waar ik veel over spreek, die toch ja, in netwerken hebben gezeten, in georganiseerde netwerken die ritueel misbruik doen of satanisch ritueel misbruik of algemener georganiseerd sadistisch, hè, extreem sadistisch en seksueel geweld, hè, want ja, het heeft heel veel overlap en ik ga er niet echt een scheiding tussen maken. Maar ik heb het over de mensen die jarenlang ehm, dit hebben moeten doorstaan. Nou, je kan je wel voorstellen dat niet met zo'n snel traject op te lossen is, al denkt men van wel. Dat en je moet ook, als je zo beschadigd bent en als je dit hebt meegemaakt, dan is er zoveel ontwricht eigenlijk, hè, in je leven. Want het gaat niet alleen over de beelden wegwerken, hè? Daar gaat het niet alleen over. Want als dat zo makkelijk zou zijn, dan zouden we de beelden kunnen wegpoetsen middels EMDR en dan zou alles opgelost zijn. Nou, het is geen ei van Columbus, zo werkt het niet. Het is zoveel ontwricht, je hele ontwikkeling, maar ook je zelfbeeld, je identiteit, hè, je hebt identiteitsproblemen. Er is zoveel meer dan alleen maar de beelden weg proberen te halen. En ik ben op dit onderwerp gekomen omdat ik het onlangs weer van heel dichtbij heb meegemaakt. Iemand die ik ja, heel goed ken, maar die ook zo getraumatiseerd is. En waarbij het ook nog gaande is, die dus nog steeds in het netwerk wordt getrokken, ook al is ze vrij. En ik heb dit als voorbeeld, maar ik ken veel meer mensen, dus dit gaat niet alleen om dit voorbeeld. Maar kijk, zo iemand heeft jarenlang hele zware trauma's moeten doorstaan als kind. En dat niet alleen, maar het is ook nog steeds gaande. Dus, dus je moet je voorstellen dat zo iemand dan ja, meegenomen wordt, gekidnapt wordt, want dat is het eigenlijk, hè, ontvoering, naar het netwerk gaat. En ik ken ook mensen die dus door de hè, zelf, tussen aanhalingstekens, uit het netwerk teruggaan, omdat ze dus ja, daar geen controle over hebben. En zo iemand maakt de meest vreselijke dingen mee. En dan heb ik het over verkrachtingen, stelselmatige groepsverkrachtingen. Ik heb het over het toe moeten kijken hoe kinderen gefolterd worden. Ehm, ik kan je vertellen dat dat een hel is. En daar blijft het niet bij, helaas. Deze mensen moeten ook, hè, en dit slachtoffer heeft dat ook, die, ja, ik praat over slachtoffer, maar je kan het over cliënt hebben, noem het zoals je wil. Sommige mensen hebben liever dat je het over het overleven hebt, maar ja, ik ben daar nooit zo heel erg moeilijk in. Dus vergeef me als ik een verkeerde benaming heb. Ja, deze mensen maken zulke vreselijke dingen mee, want daar blijft het niet bij. Het is ook dat deze mensen gedwongen worden om allerlei gruwelijke dingen bij andere kinderen te doen. Hè, en soms ook bij volwassenen. Je moet je voorstellen hoe dat is, dat je thuis bent en dat je zulke gruwelijke dingen hebt gedaan, vaak onder invloed van drugs, hè, want ze gooien je eerst vol. Vaak met middelen, niet altijd, maar dat doen ze geregeld. Waardoor je dus heel snel dingen doet die je normaal nooit in je hoofd zou halen.
Deze mensen hebben de hel maken ze van dichtbij mee. En zo iemand, ja, die loopt eigenlijk met de kop tegen de muur, want niemand wil haar in behandeling nemen omdat het allemaal te heftig is, te groot. En wat krijg je dan? Dan zijn er wel deze mensen die dit soort sneltrajecten, deze organisaties, centra die dit aanbieden. En geloof me, als paddenstoelen schieten ze uit de grond de laatste jaren. Want ik heb toch het een beetje het idee dat het een booming business is. Dat zal ik vast niet mogen zeggen, maar dat denk ik wel. Hè, want ze worden ook steeds korter. En de zorgverzekeraar vindt het heerlijk dat deze trajecten er zijn. Hè. Die denken heel snel uurtje factuurtje en het gaat heel snel en het is allemaal opgelost. Maar zo is het natuurlijk niet. Zeker niet bij deze doelgroep. En zo iemand krijgt dan een aanbod. En laatst is ze dan op een intake geweest, want niemand wil haar meer in behandeling nemen op dit moment. Want iedereen ja, die vindt het allemaal niks en het is nog gaande en het kan niet. Het is moeilijk, moeilijk, moeilijk allemaal. Dus zo iemand, ja, ja, die wordt gewoon het bos ingestuurd, al heel lang. En dan zijn er dus centra met korte trajecten die het dan wel aandurven. En nou, ze kwam dus bij een van de centra. Ik ga geen namen noemen, ik vind dat niet nodig ook. Ik ga niet met het vingertje wijzen. Maar het was een gerenommeerd centrum, laat ik het daarop houden. En er zijn meer van dit soort centra. Dus ik vind het niet nodig om een naam te noemen. Maar er zijn er zoveel dat het ook helemaal niet belangrijk is. Nou, zo iemand gaat dan een intake doen. En dan wordt er toch gezegd van ja, het enige wat we je kunnen bieden is een kort traject. En vervolgens ja, vraagt deze persoon dan, dit slachtoffer, wat er heel slecht aan toe is. Ja, maar kunnen jullie dan, ik kan dat hen nu niet aan, zo zwaar was het. Maar hebben jullie, als ik het wel bijvoorbeeld zou aankunnen, binnenkort dan een vervolgtraject voor mij? Hè, want je kan natuurlijk niet iets open gaan rukken met zo'n kort traject en vervolgens geen behandelaar hebben. Nou, dat konden ze misschien bieden, maar dat wisten ze ook nog niet. En anders zou dat vervolgtraject heel kort zijn. Nou, je moet je voorstellen, dan mag zo iemand zich hechten aan een behandelaar. Maar dat kan eigenlijk niet eens, want er wordt gerouleerd in behandelaren. En dat is prima. Als het een enkelvoudig trauma is, zou dat misschien best wel effect kunnen hebben. Maar niet bij deze mensen, bij deze doelgroep. Die hechting met een behandelaar is zo ontzettend belangrijk. Die is echt zo belangrijk. Dus dit slachtoffer, deze mevrouw, zei dus ook van ja, maar ik heb wel nodig dat ik een vertrouwensband krijg met mijn behandelaar. Voordat ik deze gruwelijke dingen kan uitspreken. Want voor mij is het wel belangrijk dat ik dit uit ga spreken. Hè, want ja, en terecht. En de reactie van deze behandelaar was, en die was echt wel goed opgeleid. Ja, nou, weet je, had ze gezegd, dat is eigenlijk niet belangrijk. Want kijk, met EMDR is het zo, als je de beelden maar in je hoofd hebt, verder hoeven we niks te weten. Dus dat is eigenlijk voldoende. En toen ze dus ook aangaf van ja, maar ik heb moeite met al die wisselende behandelaren. Nou goed, weet je, dat wordt natuurlijk ook van tafel geveegd. Want dat is heel hot om met een noodgang langs al die behandelaren te gaan. En dan denk ik, als je beschadigd bent op deze manier, en beschadigd is niet eens het goede woord, als je kapot gemaakt bent op deze manier, en die hechting is compleet ook verstoord, want dat is het in 9 van de 10 keer denk ik wel. Dan is het ook belangrijk dat je door middel van hechting weer gaat helen. En dat vergt veel. Dat is een moeilijk proces, een lang proces, langdurig. Ook voor een behandelaar, niet alleen voor een cliënt. Maar die is wel essentieel. Wil jij kunnen helen überhaupt? En dat wordt zo van tafel geveegd. Ze denken dat het niet nodig is. En dan nog wat. Ik denk zelfs dat het ook schade kan aanrichten bij deze doelgroep dan. Hè? Want je gaat iets met een noodgang opentrekken. Met kracht. Waar mensen misschien helemaal nog niet aan toe zijn. Hè? En zeker niet de mensen met DIS, hè, met een dissociatieve identiteitsstoornis. Maar ook mensen die dat niet hebben. Je kan dat zo, als je dat gaat forceren. Het is niet voor niks dat wij als mens het gedoseerd tot ons krijgen. Om het te kunnen behappen, om het te kunnen voelen, om het te gaan herbeleven, om die pijn te gaan verwerken. Dat kan alleen maar op die manier. En dat is niet te doen door even de beelden door EMDR weg te halen. Het is zoveel meer. Want waar blijf je dan met al je pijn, je verdriet, met je ontrichting, met je gestagneerde ontwikkeling enzovoort. En natuurlijk zijn deze centra dan, die zeggen dan van, ja, maar ja, weet je, je moet ook wel. Ze zijn een beetje van teruggekomen, dus ze willen dan dat je wel zelf een behandelaar hebt, zeg maar. Want ja, ze hebben inmiddels wel begrepen dat je niet naar zo'n traject
Wat ze er even doorheen jassen, iemand zonder behandelaar naar huis kunnen sturen. Dus inmiddels is dat bij veel centra, misschien niet bij alle, maar toch wel een voorwaarde, laat ik het zo zeggen. Maar heel veel van deze mensen kunnen niet eens een behandelaar krijgen. En vervolgens bieden ze dan toch dit traject aan. En dan denk ik, het is ongelooflijk hoeveel onkunde ik tegenkom op dit gebied. Dat ze denken dat iemand die geregeld deze gruwelijkheden moet doorstaan, en hebben het echt over moorden, groepsverkrachtingen, zien hoe kinderen enorm pijn lijden. Ehm, nou, ik ga niet het hele traject benoemen, maar vul daar mezelf iets weer in, want het gaat over hele zware, ja, het is gewoon heel ingewikkeld, heel zwaar en heel moeilijk. Dat men denkt, en dan heb ik het echt over behandelaren die klinisch psycholoog zijn, ja, ik bedoel, ze zijn allemaal goed opgeleid. Of GZ-psycholoog of aanvullend psychotherapeut nog. En die denken dan dat ze deze mensen op deze manier kunnen helpen. Nou, ik denk het niet. En als ik dan zie het verdriet en de pijn bij zo iemand, ehm, die dan toch huilend zegt van, ja, maar als ik hier nee op zeg, hè, want dit is het niet voor mij. Want zo iemand moet dan ook, die gaat dan zo'n traject in, die krijgt misschien een klein stukje voorbehandeling, dat doen de meesten niet eens. Maar sommige centra doen dat wel, van een aantal weken of 2 maanden of zo, of 3 maanden, whatever. Zo iemand moet daarna weer afscheid nemen. Wat denk je wat dat met een mens doet, die zo in de kou is gezet, die zich zo niet normaal heeft kunnen hechten, die zoveel trauma's heeft te verwerken. Wat denk je wat het met zo iemand doet? Dat je die binnenlaat door de voordeur, maar dat je die met een no time weer eruit gooit. Dat kan niet. Dus zij heeft besloten, met heel veel verdriet, om dit niet aan te gaan. Want ze zegt, ja, ik word daarna eigenlijk alleen nog maar meer beschadigd. Hè, als je dan weer weg moet terwijl je net op gang bent gekomen ergens. En zo'n traject was sowieso te zwaar voor haar. Maar ook de vervolgbehandeling, die heel kortdurend was. Ja, als je dan weer weg moet, dan zeg je het nee. Maar ze heeft wel het gevoel, en dat hebben heel veel andere mensen ook, dat weet ik, ja, dat je dan alsof je niet wil, hè. Het wordt bijna ook bedacht van, er wordt bijna vaak gedacht van, ja, weet je, ja, maar we bieden je toch iets aan, waarom wil je dat niet? Maar als er niks anders is, dan ben je dus geneigd om dat te doen. Nou, gelukkig heeft deze mevrouw, was zo verstandig om het niet aan te gaan, want ik denk dat ze er inderdaad veel meer schade had doorgekregen. Maar kijk, en de zorgverzekeraar vindt dit natuurlijk wel heel erg fijn, deze trajecten. En dus ze promoten het ook. Ik heb het vanmorgen nog even nagezocht, want ja, ik denk, laat ik het vooral eventjes checken wat ik allemaal hier weer in deze video ga lopen roepen. Maar inderdaad, er zijn zorgverzekeraars die dit gewoon promoten op hun website. En het ook als een heel deskundig iets beschouwen. En dan denk ik, nee, het is voor bepaalde mensen misschien nuttig. Het is voor bepaalde mensen misschien goed. Maar een heel groot deel, en zeker de doelgroep waar ik het over heb, die kunnen dit niet aan. Die kunnen dit niet. En ja, en daar ben ik echt van overtuigd. En ik vind het echt ontzettend moeilijk om te zien hoeveel mensen dit aangaan, omdat ze toch wanhopig zijn. Ehm, en dat het toch niet is wat ze natuurlijk hopen. Maar ook dat er schade aangericht wordt. En ook het afscheid nemen weer veel te vroeg. En dat ze ook niet begrijpen dat je dus niet iedereen geschikt is om langs alle behandelaren te sjezen. Zo werkt het gewoon niet. Dus ik vind dat wel, ja, ik vind het wel heel kwalijk dat er zo gedacht wordt. En wat ik ook kwalijk vind is dat het steeds commerciëler is geworden. Want waarom schieten ze als paddenstoelen uit de grond? Nou, dat kan natuurlijk maar om één ding betekenen. Dat is, ik geloof niet. Er zullen echt behandelaars zijn die er heilig in geloven, maar dat is iets voor bepaalde mensen. Maar je kan dit niet één op één op iedereen toepassen. En, en ik heb ook wel, ik weet ook van iemand die dit aan wilde gaan. En er werd gezegd, werd een voorwaarde gesteld van ja, maar je mag niet suïcidaal zijn. Nou ja, deze mevrouw had af en toe van die vlagen dat ze het niet meer zag zitten, het leven. Hè? Lijkt me logisch, hè? Maar zelfs dat kon niet. Dus op het moment dat ze dat ingevuld had, kon ze ook niet toegelaten worden. Dan zal dat vast niet bij iedereen zijn, maar ook dit gebeurt. En dan denk ik, ja, als je alle krenten uit de pap wil vissen, dan bereik je natuurlijk ook niks. Ik wil eigenlijk met deze video vooral benadrukken dat herstellen van deze vorm van extreem geweld georganiseerd vergt een lange adem, een hele lange adem. En dat geldt zowel voor het slachtoffer, maar het geldt ook voor de behandelaar.
Daar is bijna geen geld meer voor, geen tijd meer voor. Dat is allemaal, ja, wegbezuinigd haast. Ik denk niet haast, dat is gewoon wegbezuinigd bijna. En ze zijn nog wel maar dit zijn, voor de zorgverzekeraar, maar ook voor hè, GGZ-instellingen, organisaties, toch wel ingewikkelde patiënten. Dus het herstel vergt een hele lange adem. En daar is heel veel geld voor nodig. Ja, meneer de zorgverzekeraar, er is heel veel geld voor nodig. En er zijn veel meer behandelaren nodig. Het gaat er niet om. En wat ik ook zo jammer vind, of wat eigenlijk heel verdrietig ook is dat er echt wel hele goede behandelaars zijn en ook wel centra die zich wel met deze doelgroep bezighouden. En die wel hun hele ziel en zaligheid voor deze mensen inzetten, hè, voor deze slachtoffers, voor deze cliënten. Laat ik nog maar weer het woord cliënten, want het is zo gangbaar, hè. Dus, maar die zetten die zetten echt alles in en met heel echt heb ik zoveel bewondering voor. Maar die zitten overvol. Sommigen hanteren niet eens een wachtlijst meer, omdat daar niet, daar komt ook geen eind aan. En dus alles wordt op het bordje van deze paar mensen of paar centra geschoven. En dat is natuurlijk zo onterecht, want die lopen het vuur uit hun sloffen. En het doet ook wat met hen, hè, om nee te verkopen steeds. Dus het zou fijn zijn als er nou eens wat meer geld vrijgemaakt zou worden, voor deskundigen, maar ook vanuit instellingen zelf, hè, dat deze doelgroep behandeld kan worden. En ja, dat kost geld, ja, en dat kan vele jaren duren, maar het is zo de moeite waard. Je geeft een leven ermee terug. En ik vraag me wel eens af of het daar nog om gaat tegenwoordig. En gelukkig ken ik heel veel goede behandelaren, die met hart en ziel werken. Gelukkig ken ik die, want anders ga je toch bijna denken dat iedereen zo is. Dus daar ben ik blij om. Maar het is zo van de zotte hoe er met deze mensen omgegaan wordt. En nee, zo'n snel traject, zo'n turbo-traject, ja, van 8 dagen, hè, of van 4 dagen, of zelfs van 2 dagen, waarin we online eventjes wat over mogen babbelen. Ja, dat is niet voldoende. Bij lange na niet. Hè? Want de persoon waar ik het net over had, die zei ook: "Ja, maar dan kan ik een paar dingen aanstippen, hè, een paar beelden zeg maar, een paar ervaringen en die andere 1000 moeten blijven zitten." Want dat is wat je doet, hè? Dat is gewoon wat je doet. Je gaat gewoon een paar dingen eruit halen, daar kan je mee aan de slag. Die zijn weg, maar ja, er komen er nog 800 voor terug. Hè, zeker, want ik noem expres een hoog getal, want dit zijn mensen die jarenlang dit hebben meegemaakt en nog meemaken. Dus hoezo zou dat helpen? En ik vind het belangrijk omdat ik toch, ja, deze eerste video hieraan wijd, omdat ik vind het echt heel schrijnend wat ik zie. Ik, en ze hoeven niet opgedoekt te worden. Deze centra kunnen wat bieden voor heel veel mensen, maar niet voor mensen, alsjeblieft, die ernstig chronisch getraumatiseerd zijn, jarenlang in hun kindertijd en zelfs daarna nog, ook als volwassenen, hè, die in een georganiseerd netwerk hebben gezeten, die aan de meest gruwelijke dingen deden. Hè. Dan heb ik het over ritueel misbruik en andere vormen van extreem sadistisch en seksueel geweld. Dan is er maar zo'n groot deel van een mens zo verwoest, dat ga je niet wegpoetsen met EMDR. Dat ga je niet wegpoetsen met een paar dagen exposure. Integendeel, het kan zelfs averechts werken. Dus alsjeblieft mensen, schoenmaker hou je bij je leest, denk ik wel eens. En ga als organisatie je richten op de doelgroep waar mensen baat bij hebben. En want ook als het een beetje helpt, wat ik ook vaak hoor, ook dat kan een momentopname zijn. Dus richt je alsjeblieft op de doelgroep waar het nodig voor is, waar die er baat bij hebben. Laat de andere mensen, stel die daar hier niet aan bloot. En tegen de verzorgingsverzekeraar zou ik willen zeggen, zullen vast niet kijken, maar ik zeg het toch. Alsjeblieft, trek je portemonnee eens voor deze doelgroep. Het is zo schrijnend. We zijn het gewoon verplicht als samenleving en ook als zorgverzekeraar, maar ook als overheid, om deze mensen een hart onder de riem te steken. Om deze mensen voldoende behandeling aan te bieden. En niet zoals nu. Ik ben ervan overtuigd dat de mensen doodgaan omdat ze geen goede behandeling ehm, kunnen krijgen. Want zo is het. En als we het dan toch niet alleen over het leed mogen hebben, waar ik het nu over heb,
Hè, want er wordt heel veel vaak commercieel gedacht. Er wordt al heel veel over geld gesproken ook, vanuit de overheid, vanuit de zorgverzekeraar. Nou, als jullie nou, hè, als het om geld gaat, mij boeit het niet, maar jullie wel. Als het dan om geld gaat, zou het ook wel heel fijn zijn om je te realiseren dat het ook heel veel geld kost als je deze mensen niet behandelt. Omdat ze heel vaak een beroep moeten doen op allerlei voorzieningen die handenvol geld kosten. En ze willen zo graag weer deelnemen aan de maatschappij. Weer van nut zijn, van dienst zijn. En ik zou zo graag willen dat er eens met een aantal mensen gesproken wordt waar ze tegenaan lopen. En ik denk als je dat zou zien met eigen ogen, dat je wel anders praat, dat je wel anders piept en dat je denkt, we moeten hier wat aan doen. En dus probeer ik het maar te doen. Want zij gaat dat niet vertellen. Zij gaan niet naar het Malieveld met een paar spandoeken. Dus ik vind het belangrijk om voor deze mensen op te komen. En ik hoop echt, echt dat er gestopt wordt met deze behandelaren, omdat ze wanhopig zijn, met deze doelgroep het aan te bieden. En dat er ook gewoon ruimte komt voor langdurige behandeling, waar mensen zich kunnen hechten aan een behandelaar, wat heel belangrijk is in mijn ogen. Zonder daar compleet afhankelijk van te worden, hè, want daar zit ook nog verschil in, hè. En al zou iemand tijdelijk afhankelijk zijn een beetje, hè. Ik bedoel, dat hoort er ook wel bij. Dat loslaten komt vanzelf weer. Dus alsjeblieft, laten we met z'n allen in, het is december. En laat ik dan maar afsluiten met dat dat mijn wens is voor 2026. Dat we meer ruimte komt voor deze mensen. Dat ze weer een leven kunnen opbouwen, dat ze aan hun herstel kunnen werken. Dat hoop ik echt met heel mijn hart. Tot zover deze eerste video. En mocht je dit nog voor de feestdagen zien, dan wens ik iedereen hele fijne kerstdagen en een fijne jaarwisseling. En dan hoop ik, nee, ja, ik ga niet zeggen wanneer, maar het volgende filmpje is in ieder geval in 2026. Bedankt voor het kijken.